Goedenavond, beste mensen. Wij zijn zeer verheugd om onze gast, dokter Ruud Halbersma, conservator van het Rijksmuseum te Oudheden in Leiden, te vermogen verwelkomen in het resort. Hij zal vanavond een lezing houden over keizer Constantijn de Grote. Deze keizer was geloof ik niet onbekend met het begrip femicide. Eventuele vragen kunnen na de lezing worden gesteld. Graag uw aandacht voor dokter Ruud Halbersma. Goed, goedenavond dames en heren. Hartelijk dank voor de woorden van welkom. Het doet mij bijzonder veel plezier om weer een keer in het Haiterland te zijn. Want het is echt letterlijk voor mij het Haiterland, want mijn vader is in Sneek, Snits geboren en getogen. En wij kwamen hier heel regelmatig en het is fijn om weer terug te zijn. Nu dan eens een keer niet over een Fries onderwerp. Het gaat over keizer Constantijn de Grote. En de vraag of we hem revolutionair mogen noemen of niet. U ziet Week van de Klassieken staan. De lezing had ik eigenlijk in maart vorig jaar zullen geven, maar toen was ik geveld door COVID en heb ik moeten afzeggen. Maar ik ben blij dat we toch de gelegenheid hebben om elkaar te zien en te praten over een revolutionaire keizer, met een vraagteken. Over Constantijn de Grote weten we enerzijds heel veel, anderzijds heel weinig. En dat maakt hem tot een intrigerende figuur om te onderzoeken. Wij kennen zijn muntslag, wij kennen zijn portretten heel goed. Wij weten dat hij een belangrijke rol heeft gespeeld in de emancipatie van het vroege christendom. Hier nog zo'n enorm portret van Constantijn dat in het Capitolijns Museum in Rome staat. We weten dus enerzijds veel over hem, want er is al hier nog meer portretten van hem. Want er is al vanaf het begin van zijn regering is er al veel over hem geschreven. Onder meer dit prachtige werk van Eusebius, die het leven van Constantijn heeft vastgelegd. Hij was een tijdgenoot van Constantijn. En Eusebius heeft een hele uitgebreide biografie van de door hem zo bewonderde keizer opgeschreven. Betrouwbaar. Hij adoreerde Constantijn. Het was de held van de christenen. Dus nee, niet betrouwbaar. Maar we lezen er wel veel interessante informatie over. Maar je moet inderdaad waarheid en dichtdoen hier duidelijk uit elkaar proberen te houden. Het keizerschap van Constantijn kunnen we niet loszien van de perioden die eraan vooraf zijn gegaan. Hij is in zekere zin weer een vernieuwer van het Romeinse Rijk. En die vernieuwingen kunnen we het beste illustreren door even terug te gaan naar de 1e eeuw en de 2e eeuw na Christus. In de 1e eeuw voor Christus krijgt het keizerschap een definitieve vorm. We krijgen een keizerschap dat gebaseerd is op erfopvolging, waarbij verschillende dynastieën achter elkaar aan het bewind zijn. In de 1e eeuw hebben we 12 keizers. Dat liep af en toe erg mis. Denkt u aan Caligula en Nero. In de 2e eeuw na Christus krijgen we ook de adoptiefkeizers, die niet door erfopvolging tot aan de macht komen, maar die worden uitgezocht door hun voorganger. En dat gaat een stuk beter. We hebben dan 8 keizers, een hele rustige eeuw, waarin het Rijk een ongekende welvaart en voorspoed kende. Schrikt u niet, ik ga u nu een plaatje laten zien van de keizers uit de 3e eeuw na Christus. Dat zijn er nog wat meer. We hebben een enorme lijst met keizers uit die 3e eeuw. En dat heeft alles te maken met grote interne onrust in het Rijk. Keizers die elkaar naar het leven staan. Er zijn keizers, usurpatoren, tegenkeizers. Sommigen zitten maar een paar maanden in het zadel, anderen houden het iets langer vol. Maar u ziet, de lijst is eindeloos en u kunt zich voorstellen dat dit een periode van diepe crisis is. Daarbij komen nog allerlei pandemieën die het leven in die tijd ook niet gemakkelijker hebben gemaakt. Nou, u zult namen zien waarvan u nooit heeft gehoord. Silbanacus als keizer, Pacatianus. We hebben hier Sponsianus, die is laatst nog op een muntslag opgedoken. En we hebben hier Iota Pianus, dat zijn namen die je eerder bij Asterix en Obelix kunt tegenkomen dan in de grote geschiedwerken. Maar ze hebben bestaan, maar het was een chaos. En aan die chaos werd een einde gemaakt door deze keizer, Diocletianus. Diocletianus die heeft het aangedurfd om dat grote
Romeinse Rijk, dat van Noord-Engeland tot aan Perzië toe, Iran toe, het grondgebied had, om dat te verdelen in 4 rijksdelen, die elk wat beter te besturen zouden zijn. En om die rijksdelen onder toch een samenhangend gezag te krijgen, heeft hij het systeem ontworpen van de tetrarchie. De tetrarchie, de heerschappij verdeeld over 4 keizers. En die keizers die hadden, laten we zeggen, een soort onderlinge uitwisselbaarheid, ook wat betreft hun uiterlijk. We zien hier een beroemde groep van de tetrarchen, de 4 keizers, die zich momenteel in Venetië bevindt. Wij kunnen met onmogelijk zeggen wie welke keizer is, omdat ze allemaal dezelfde portretten hebben. Ze hebben allemaal hetzelfde uiterlijk, om duidelijk te maken van wij zijn één. Wij zijn eigenlijk inwisselbaar. Wij stralen eenheid uit. Het gaat niet om ons individu, maar het gaat om de tetrarchie als zodanig. En datzelfde ziet u ook in de muntslag. De een is wel wat gezetter dan de ander, maar ze hebben allemaal hetzelfde soldatenbaardje, het korte soldatenhaar en het uiterlijk van echte soldatenkeizers. Dit is een afbeelding van de tetrarchieën en de opkomst van Constantijn. Het gebied is dus in 4 verdeeld. U ziet dat hier in de kleurverschillen. Er zijn ook 4 hoofdsteden waarin die keizers hun residentie hadden. En ons gebied in die tijd werd geregeerd vanuit Trier, dat ook een tijd lang een keizerlijke hoofdstad is geweest. Het idee van Diocletianus was dat laten we zeggen, de 2 opperkeizers van het Rijk, Augusti zouden worden genoemd. En hij begon zelf als een van de Augusti, Diocletianus Augustus, met als hoofdstad Nicomedia in het huidige Turkije. Als keizer over het westen werd aangesteld Maximianus, die zullen we nog een paar keer tegengekomen. En elk van die hoofdkeizers kreeg een soort keizer in opleiding onder zich. Dat waren de andere 2 en die werden Caesar genoemd. Dus we hebben Galerius Caesar, die in Italië de scepter zwaaide, maar dan in Milaan, niet in Rome. En we hebben Constantius Caesar, die in Trier zijn hoofdkwartier had. En het idee van Diocletianus was dat de Augusti op een bepaald moment samen zouden terugtreden. En dat de Caesares dan Augusti zouden worden. En dan zouden die 2 weer 2 nieuwe onderkeizers aanstellen. Dus die Caesares die fungeerde als een soort jeugdopleiding voor het echte keizerschap. Met Constantius krijgen we Constantijn zelf in beeld. Want deze Constantius, die vanwege zijn wat ongezonde huidskleur Glorus werd genoemd als bijnaam, Constantius de bleke. Hier zien we zijn portret. Die neus, dat is echt een familietrek van de Constantijn-familie. Die Constantius Glorus hij kreeg een zoon bij een zekere Helena, die in de antieke teksten een stabularia wordt genoemd. En dat is een meisje dat werkt in een stal, ofwel in een herberg. Dus dan zitten we niet aan het keizerlijke hof, maar het was een meisje van eenvoudige komaf. Maar hij was dol op haar en heeft bij haar een zoon verwekt, Constantinus. Maar toen Constantius eenmaal tot de keizerlijke rangorders werd toegelaten, moest hij ook wel een echtgenote hebben van een zekere komaf. En dat werd Theodora, de dochter van de hoofdkeizer Maximianus, die hebben we al eerder gezien. En we zitten dus met de wonderlijke constructie dat Constantius Glorus met zijn Theodora resideert in Trier, terwijl Helena met haar jonge zoontje Constantijn opgroeit aan het hof van een van de andere Augusti. Want Theodora en Helena, u kunt zich voorstellen dat dat niet zo lekker liep. Ook dat zullen we straks nog zien. Helena en Constantijn verblijven dus aan het hof van keizer Galerius. In 306 overlijdt Constantius Glorus in York, Engeland, en wordt Constantijn, zijn zoon die op dat moment bij hem is, uitgeroepen door de troepen tot nieuwe Augustus. En op het schild geheven. Maar dat wordt verhinderd door Galerius alweer, die hem demoveert en zegt van je mag Caesar worden, maar daarmee is het ook gedaan. En Constantijn is wijs genoeg om dat zich daarin te schikken.
Inmiddels heeft hij ook een zoon gekregen, Crispus, uit een huwelijk of een verbintenis met een zekere Minervina, van wie wij verder helemaal niets weten. Ook alweer een soort stabularia, een soort bijslaap van deze Constantijn. Maar zoon Crispus die groeit op aan het hof van zijn vader. Maar alweer, Constantijn als Caesar, als aspirant Augustus, moest ook een huwelijk aangaan met iemand van stand. En dat werd Flavia Maxima Fausta, dochter van keizer Maximianus. De familieverhoudingen worden moeilijker en moeilijker. Constantijns stiefmoeder Theodora en zijn echtgenote Fausta zijn dus zusjes van elkaar. En Fausta krijgt maar liefst 5 kinderen bij Constantijn, van wie 3 zoons. Mogelijke troonopvolgers. Maar we hebben die Crispus ook nog. U voelt de frictie al ontstaan. Constantijn werpt zich op als pretendent voor de troon van het West-Romeinse Rijk. Maar vindt op zijn weg zijn rivaal Maxentius, die in Italië de macht heeft gegrepen. En het hele systeem van de tetrarchie valt in duigen uiteen. Deze Maxentius is alweer een zoon van Maximianus. En vader en zoon spannen samen tegen Constantijn. Maximianus kiest af en toe een andere weg, maar het leidt ertoe dat Maximianus, zijn schoonvader, ter dood wordt gebracht door Constantijn. En Constantijn trekt dan Italië binnen om het hele West-Europese deel van het Romeinse Rijk in handen te krijgen door Maxentius te verslaan. En dat gebeurt in 312 na Christus. Italië wordt door Constantijn binnengevallen. Hij behaalt een enorm aantal overwinningen in Noord-Italië, stoomt op naar Rome om daar Maxentius de slag aan te gaan met zijn rivaal. En dan gebeurt er iets waarbij we op het onderwerp van vanavond komen. Dan krijgen we het visioen van Constantijn, dat ons overgeleverd wordt door de schrijver Lactantius. Hij kreeg de raad om het hemelse teken van God op de schilden van zijn soldaten aan te brengen en dan slag te leveren. Hij deed zoals hem was opgedragen door een scheve letter X met gebogen bovenzijde als het teken van Christus op hun schilden af te beelden. Het teken van Christus dat ook voorkomt op vroeg-christelijke grafinscripties van slaven bijvoorbeeld. Dit stuk is uit Carthago. Eusebius, die ik al eerder noemde, beschrijft dat visioen als volgt. Rond dat middaguur zag hij met zijn eigen ogen in de hemel en boven de zon een trofee in de vorm van een kruis, gemaakt van licht, en een tekst die luidde: in dit teken zult gij overwinnaar zijn. Grote verbaasdheid maakte zich van hem en de soldaten meester. Wat heeft Constantijn gezien? Heeft hij wel iets gezien? Je zou zeggen, ja, hij schrok van dat teken en zijn soldaten schrokken ook. Er wordt wel gedacht dat Constantijn een halo-effect aan de hemel heeft gezien, waarbij ijskristallen rond de zon eigenlijk een soortzelfde teken opleveren als die beginletters van de naam Christos, Chi-Rho. In elk geval, wat wel vaststaat, is dat Constantijn inderdaad die 2 letters heeft laten aanbrengen op de schilden van zijn soldaten. En met dat veldteken de strijd aanging met Maxentius. En een impressie van hoe dat gegaan zou kunnen zijn ziet u hier. Die soldaten die trekken op en de soldaten van Maxentius zien plotseling duizenden schilden met dat vreemde teken. En Romeinen waren enorm bijgelovig. Die dachten van, wat is hier aan de hand? Is dit een soort magie die hier wordt bedreven? Er werden vaandels meegedragen met ook dat vreemde symbool erop geschilderd. En er brak paniek uit in het kamp van Maxentius. En de slag eindigde in een totale nederlaag van het veel grotere leger van Maxentius, iets ten noorden van Rome, bij de Milvische brug. Maxentius verdrinkt in de Tiber, zijn hoofd wordt afgehakt en aan Constantijn aangeboden. En in triomf gaat de nieuwe keizer van het West-Romeinse Rijk de stad binnen.
En het eerste wat Constantijn doet, is, in 312 is dat, hij is dan in Rome geweest. Hij vertrekt dan naar Milaan en gaat overleggen met zijn collega van het Oost-Romeinse Rijk. En ze komen tot een vergelijk dat er geen vervolgingen meer zullen zijn van de christelijke gemeenschap in het hele Rijk. En dat was toch wel een revolutionaire daad. Want tot dan toe waren christenen overal, kregen zij de schuld van een epidemie, van tegenvallende economische toestanden. De christenen waren altijd goed om de volkshaat op te richten. En met hele pogroms werden hele gemeenschappen ook uitgeroeid. Constantijn en Licinius maken daar een einde aan. En Constantijn geeft ook toestemming tot de bouw en geeft ook geld voor de bouw van kerken. Basilieken die in Rome de een na de ander gaan verrijzen. Iets ongehoords en ongekends, want die kleine geheime genootschappen die tot dan toe de christelijke genootschappen waren, die kwamen bijeen in huizen van rijke gemeenteleden die hun huis ter beschikking stelden voor min of meer geheime bijeenkomsten. Om het avondmaal te vieren, bijvoorbeeld. En nu kregen zij plotseling de ruimte in Rome om dat massaal, openlijk te doen. Hier de San Giovanni in Laterano, de Lateranenkerk, zoals die toen is gebouwd. Hier een impressie van die vreselijke scènes die zich hebben afgespeeld in de arena's van het Romeinse Rijk. En de vorm van die vroegchristelijke kerken, die wij dus basilieken noemen, die is afgeleid van de koningshallen die in de paleizen van de machthebbers overal te vinden waren. Dat zijn audiëntiehallen waarin de keizer, gezeten op een troon aan het eind van die enorme hal, in een apsis, bijeenkomsten voorzit, gezanten ontvangt, luistert naar lofredenen, et cetera, et cetera. De keizer zit hier in de apsis en toont zijn glorieuze macht. Het type van die keizerhal, die wordt dus gebruikt als nieuw type voor de christelijke kerk. En de keizerskroon, of troon, die wordt hier vervangen door het altaar. En priesters kunnen plaatsnemen rondom dat altaar. Hier de basilica in Trier, die nog steeds bestaat. En hier een andere beroemde basilica uit die vroege periode, de basilica van de Santa Sabina op de Aventijn in Rome. En dit kerktype, dat is dus afgeleid van het oude keizerlijke ontvangsthal. In 312 is hij dus overwinnaar. Hij verblijft korte tijd in Rome voordat hij naar Milaan gaat voor overleg met Licinius over de toekomst van het Rijk. Maar hij zegt in 312 dat hij terug zal komen in Rome in 315, om dan zijn 10-jarig jubileum met de Romeinen samen te vieren. En dat 10-jarige jubileum, dat zijn de decennalia. We hebben het net met Willem-Alexander ook gehad, die heeft ook zijn decennalia gevierd dit jaar. Hij zal terugkomen, belooft hij. En dat zal plaatsvinden in 315, 316. In 312, 315 zijn er in Rome dus allerlei voorbereidingen voor de komst van Constantijn. Hij moet geëerd worden met monumenten. Hij is een nieuwe keizer. En de Senaat gaat die cadeaus voor de nieuwe keizer vormgeven. De voorzitter van de Senaat, een zekere Volusianus, die neemt de leiding bij dit, is de voorzitter van het comité om dit voor te bereiden. En van alle cadeaus die de keizer ontvangt, hebben we er nog 3 over. En daar hebben we ook schriftelijke bronnen over. Het motto van die decennalia van het feest was zo 10, zo 20. 10 zij u gegund, nou gaan we op naar de 20. En u kunt zich al voorstellen van hoe het bij het 20-jarig jubileum was. Zo 20, zo 30. En zo kun je een tijdje doorgaan. Zo 10, zo 20. Wel nu, het eerste geschenk voor de keizer, dat is een enorme triomfboog die naast het Colosseum verrijst en die nog steeds vrijwel intact bewaard is gebleven. Met allerlei elementen die te maken hebben met de overwinning van Constantijn, maar ook met reliëfs die uit andere monumenten zijn gehaald. Het moest in haast gebeuren, dus men heeft ook leentjebuur gespeeld bij andere monumenten. En
Te zien is nog steeds een enorme inscriptie, waarbij Constantijn wordt geëerd als iemand die de republiek te hulp is gekomen en de tiran Maxentius dus heeft verjaagd. En dat heeft hij gedaan met zijn leger, cum exercitu suo, met zijn leger, maar ook instinctu divinitatis. En dat is een mooie neutrale omschrijving, door een soort ingeving van de godheid. En dan laat je helemaal in het midden wie die godheid is. Constantijn had er ideeën over, dat was de god van de christenen geweest. Maar zo wordt dat niet genoemd in de inscriptie, het wordt een beetje in het midden gelaten. En een tweede eerbetoon aan de keizer, dat kon men vinden in de zogenaamde Basilica van Maxentius. Dat is een enorm gebouw in de vorm van een basilica, waarin recht gesproken werd en waar ook de senaat regelmatig bijeenkwam. Die werd natuurlijk meteen omgedoopt in de basilica van Constantijn. En in de apsis, daar verrees een meer dan levensgroot zitbeeld, waar Constantijn de Grote werd uitgebeeld. In deze vorm, zittend, half naakt, met de scepter van Jupiter in zijn hand. En delen van het beeld kent u zeker als u in Rome bent geweest, want die zijn nog steeds te zien op het Capitool in Rome. Die zijn teruggevonden bij opgravingen van die basilica in de 16e eeuw. U ziet die enorme voeten en handen en het portret en u ziet alweer die neus van Constantijn. Nou, zo zag Constantijn eruit. Scepter in de ene hand, rijksappel in de andere hand, net als Charles is hij afgebeeld. Dat zijn hele oude symbolen voor het keizerschap. Maar hier is het niet een beetje dubieus gelaten wie instinctu divinitatis was van die overwinning. Maar hier wordt hij afgebeeld als ware hij Jupiter zelf. Dit zijn de symbolen van Jupiter ook. En Eusebius beschrijft dan wat er gebeurde. Constantijn besefte dat alle hulp van God kwam en gaf daarom het bevel om meteen een trofee van Christus lijden, het kruis, in de hand van zijn standbeeld te plaatsen. En toen dat gebeurd was en het beeld het reddende teken van het kruis in zijn rechterhand had, op de meest publieke plek van Rome, gaf hij de order dat de volgende inscriptie erbij moest worden gezet in de Latijnse taal. Met dit heilzame symbool, het ware teken van moed, heb ik uw stad gered en bevrijd van het juk van de tiran. En nu de vrijheid van zowel senaat als volk van Rome is hersteld, heb ik hen hun oude waardigheid en gezag teruggegeven. Kortom, de keizer was not amused. Die staf die moest meteen weg, er moest een kruis worden neergezet en er moest ook nog een hele duidelijke inscriptie komen dat dit teken de overwinning had opgeleverd. Het christendom werkte, zag Constantijn. Het lukte met dat geheimzinnige kruisteken. En ook in zijn uiterlijk zien we dat Constantijn een nieuwe era, een nieuw tijdsperk startte. We gaan weg van die tetrarchen met de militaire kapsels, maar hij gaat terug naar het baardeloze kapsel van baardeloze portret van bijvoorbeeld Augustus of van Trajanus, keizers die als goede keizers te boek staan. En ook dat korte haar op het voorhoofd geplooid, dat vinden we terug in het portret van deze nieuwe keizer die echt een nieuwe tijd gaat stichten. En wat betreft de nieuwe tijd grijpt hij ook weer terug op die nieuwe tijd die keizer Augustus heeft gesticht. Na de ellende van de burgeroorlogen maakt Augustus een einde aan die onrust en begint een aurea aetas, een gouden tijd, een gouden eeuw. Waarin de natuur gaat bloeien en alles weer goed op zijn pootjes terechtkomt. De Ara Pacis van Augustus is daar een heel goed voorbeeld van. En ook in de kunst zien we dat alles harmonieus en edel is weergegeven. Ook in de Camée-kunst bijvoorbeeld. Die gouden tijd en die nieuwe dynastie, die wordt ook verheerlijkt in de eerste eeuw onder Constantijn, of onder Augustus, met hele grote sierkameeën, waar we de keizer zien zitten. Dit is Augustus met de stadsgodin Roma, omgeven door familieleden in opperste harmonie, alles gaat goed.
En de barbaren, de vijanden van het Romeinse Rijk, die worden onder de voet gelopen, onderworpen en hun wapens worden gebonden aan trofeeën die worden opgericht door de soldaten. Bij Tiberius idem dito, hier alweer de keizer met zijn familieleden, de overleden familieleden met Augustus hier zien naar beneden en zien dat het allemaal goed gaat. En de barbaren die worden hier in toom gehouden. Dat is die keizerlijke welvaart en de nieuwe start van het keizerrijk. En dat gaat Constantijn ook propageren. En als derde cadeau krijgt hij dan ook van de Senaat een grote kamee in de stijl van de eerste eeuw na Christus, de stijl van Augustus, met een afbeelding van hemzelf. Ai, alweer met de bliksem van Jupiter in de hand. Klein foutje. Maar goed, ze wisten niet dat de keizer daar zo op gebrand was. Zijn moeder Helena staat achter hem. Zijn vrouw Fausta, dochter van Maximianus, zit naast hem. En beide vrouwen wijzen naar de kleine Crispus uit dat eerdere huwelijk, die als soldaatje daar in die wagen staat. De wagen wordt getrokken door kentauren. Half mens, half paard. De kentauren vertrappen vijanden. En Victoria komt aanvliegen met een krans van de overwinning. Dit is het derde cadeau dat de Senaat gaf aan de keizer om de overwinning op Maxentius te vieren. Deze kamee bevindt zich nu in Nederland, in Leiden. Hier een detail van de keizerlijke familie in die wagen. Alle generaties bijeen. Helena, de keizer en de troonopvolger. En u ziet de overeenkomst met de portretten uit de tijd van de Julius-Claudische keizers. Het is helemaal in de stijl van de Aurea Aetas, van de nieuwe tijd. Hier nogmaals verdere details. Maar de kamee kan niet dateren uit die eerste eeuw na Christus. Daarvoor kan ik u een paar voorbeelden geven. Als u kijkt naar de constructie van die wagen, dan is dat toch wat moeizaam uitgevoerd. Die disselboom die gaat hier naar de rug van één kentaur. Die zou toch aan beide verbonden moeten zijn. Dat is niet gelukt door de steensnijder. En de rare, zwevende stijl van die kentaur, die vaart moet suggereren, die vinden we terug ook op monumenten uit de tijd van Constantijn zelf. Dus dit is echt de 4e eeuwse stijl die hier gebruikt is. Hier zien we ook die rare wagens op mozaïeken uit die 4e eeuw na Christus. En als we kijken naar de stijl van onze Victoria die hier aankomt vliegen, dan doet dat meteen denken aan de Victoria die hier aankomt op de boog van Constantijn, die we net hebben behandeld. En die tegenstanders, wie zijn dat? U zult zien dat ze hier al geen harnas meer dragen, maar gekleed zijn in een tunica. Daarmee zijn ze duidelijk Romeinen, dat is een Romeins kledingstuk. En hun harnas, dat hangt hier aan die paal die wordt opgericht. Dat is weer zo'n trofee die na de overwinning wordt opgericht. En dat harnas, dat is heel duidelijk te interpreteren als een lorica squamata. Met allemaal schubjes opgebouwd harnas dat uit de 4e eeuw ook bekend is. Dus dat is een Romeins harnas. Dit is een overwinning van Constantijn op Romeinse tegenstanders. Onmiskenbaar onze Maxentius. De nieuwe tijd. Nieuwe generaties. De macht wordt overgeleverd en doorgegeven. En dat kennen we ook uit de foto's die deze maand zijn verschenen. Grootmoeder, zoon en kleindochter bijeen. Nou, deze 3 geschenken, die dus niet alle 3 in even goede aarde vielen bij keizer Constantijn, die werden hem dus aangeboden. Er waren ook veel meer geschenken die we nu niet meer hebben, waarvan we ook geen gegevens meer hebben. Maar deze 3, daar zitten ook nog verhalen aan vast, die kunnen we plaatsen. Een triomfboog in de publieke ruimte, een zitbeeld in de senatoriale ruimte en de sierkamee in het kunstkabinet van het paleis.
Ondertussen werd er enorm doorgebouwd in Rome. De heilige plaatsen waar heiligen waren gemarteld, die werden opgezocht en gemarkeerd met, het waren veelal hele eenvoudige kapelletjes die daar stonden, die werden gemarkeerd met grote basilieken. En een van de grootste, en nog steeds, dat is natuurlijk de Sint-Pieter in Rome, die op de plek staat van het graf van de heilige Petrus. Opeens is de kerk heel erg aanwezig in de samenleving. De basiliek van Sint Paul buiten de muren, hier te zien in de reconstructietekening. En met die openbaarheid die plotseling ten deel valt aan de christelijke gemeenschap, treden ook allerlei smeulende kwesties die in die vroeg christelijke gemeenschap leefden, die treden ook naar buiten toe. En daar had Constantijn ook had hij belangstelling voor en hij wilde ook dat de zaak bij elkaar bleef, dat de christelijke gemeenschap niet uit elkaar zou vallen, want hij zag dat zijn steun en zijn support en zijn legitimatie ook van zijn macht ook nauw samenhing met die christelijke symboliek en de kerk. Wat dat betreft begon hij zich ook actief te bemoeien met de ruzies die de christenen onderling, ook in die periode, al hadden. Beroemd is het concilie van Nicea over de geloofsbelijdenis, dat de relatie tussen de vader en de zoon homoousios, wezensgelijk is. Nou, de Arianen, onder leiding van Arius, konden het daar niet mee eens zijn. De leer van Arius wordt als ketters bestempeld. En degenen die het daar niet mee eens waren, die werden verbannen. Dus het ging er al heel hard aan toe tijdens die vroege concilies. En Constantijn was er continu ook bij. De machtshonger van Constantijn, om het zomaar eens uit te drukken, die kende eigenlijk geen grenzen. En zijn medekeizer in het oostelijk gedeelte, Licinius, die werd ervan beticht dat hij de christenen zou vervolgen, ondanks alle afspraken. En dat hij een bedreiging vormde voor de christelijke gemeenschap in Rome. En het kwam tot in 324, we zijn dan 10 jaar verder, tot een offensief van Constantijn en zijn zoon Crispus, die inmiddels een 20er was, zeer bekwaam legeraanvoerder. Met hun leger en hun vloot gingen zij het oosten aanvallen. En in een aantal veldslagen werd Licinius verslagen en werd Constantijn alleenheerser over het hele Romeinse Rijk. Nou, hier had hij echt zijn nieuwe rijk helemaal te pakken. En bij deze gelegenheid kregen Helena, moeder Helena en echtgenote Fausta de eretitel Augusta, keizerin. Ze mochten zich voortaan Augusta noemen en ze werden afgebeeld met lauwerkransen. Het was een eretitel. Nou, dit klinkt toch wel als een succesverhaal, vindt u niet? Het gaat steeds maar weer verder en verder. En met steun van de christenen en voortbouwend op ook de christelijke moraal. Kijk, Constantijn was natuurlijk een echte legeraanvoerder, echt een generaal. En hij vond moraliteit van de troepen ook heel erg belangrijk. Hij vaardigde allerlei strenge wetten uit tegen overspel, tegen seksueel misbruik. Wilde zijn manschappen ook echt bij de les houden. En die christelijke leer die sloot wat dat betreft ook heel aardig aan bij zijn ideeën die hij had als legeraanvoerder. 325, dan gaan we naar die 20 jaar heerschappij toe. En die zouden alweer heel feestelijk worden georganiseerd in Rome. Het begint allemaal in Nicomedia, de hoofdstad hier in het oosten. En van Nicomedia reist Constantijn met Fausta naar Rome toe. Daar komen ze dan aan het eind van het jaar aan. En onze Crispus, de succesvolle admiraal zou je kunnen zeggen van de vloot, die reist vanuit Trier naar het noorden en ontmoet zijn vader hier, halverwege. En dan gebeurt iets wat niemand ook maar in de verste verte verwacht zou hebben. In Istrië, in een villa van Constantijn, wordt Crispus in 326 veroordeeld door zijn vader tot het drinken van de gifbeker. En komt om het leven. De reis gaat natuurlijk in veel minder goede stemming
door naar Rome. En het volgende dat wij lezen is dat in 326 Fausta door Constantijn wordt opgesloten in het badgebouw in het keizerlijk paleis. De sauna zal ik maar zeggen. Om het maar zo uit te drukken, de thermostaat wordt op 200 gezet. En Fausta komt ter dood in het badgebouw. Daarna is Constantijn weggegaan uit Rome, is daar nooit meer terug geweest en richt zich op een nieuwe hoofdstad, Constantinopel. De nieuwe hoofdstad in het oosten. Helena verlaat Rome en richt zich op een pelgrimage naar het Heilig Land. Daar kom ik straks op terug. Maar wat is er nu in hemelsnaam gebeurd? Nou, daar zwijgen de bronnen over. Daar zijn alleen maar speculaties over bekend. Eén daarvan, daar heb ik al een hint aan gegeven, is het feit dat onze Fausta inmiddels 5 kinderen bij Constantijn had, maar moest aanzien dat Crispus was aangewezen als de troonopvolger. En zodra Crispus keizer zou zijn, na het overlijden van Constantijn, dan zag zij voor zichzelf totaal geen rol meer weggelegd en voor haar kinderen al helemaal niet. Als die kinderen al in leven zouden blijven, want er zijn voorbeelden bekend dat die mogelijke pretendenten ook ofwel werden verbannen ofwel werden gedood. Heeft Fausta iets bedacht om Crispus in diskrediet te brengen? Een van de theorieën is dat zij in het paleis gillend werd aangetroffen, samen met wat hofdames, en dat die verklaarde dat Crispus haar zou hebben aangerand, haar zou hebben willen verkrachten. Er waren getuigen bij, die hofdames, en Constantijn heeft alles aangehoord en gemeend met zijn strenge wetgeving voor wat betreft de moraal, dat zijn eigen gezin geen uitzondering mocht zijn, dat Crispus hiermee een grens was overtreden en dat hij dus de gifbeker moest drinken. Die theorie volgend zou eenmaal in Rome Helena, haar zoon, de mantel hebben uitgeveegd en gezegd hebben: wat denk je nou dat er gebeurd is? Die Fausta heeft gewoon wat hofdames omgekocht om als getuige op te treden en die wil gewoon Crispus uit de weg hebben om haar kinderen jou te laten opvolgen. Je bent er ingelopen. En toen is Constantijn weer op de lijn van zijn moeder gaan zitten en heeft hij Fausta dus op haar beurt laten ombrengen. Een theorie. De MeToo-affaire tussen Fausta en Crispus. Ze zou dus bezorgd zijn geweest om haar eigen kinderen, misschien niet ten onrechte, want ook de kinderen van Theodora die hadden niets meer te zeggen toen Constantijn aan de macht kwam. Heeft Crispus echt geprobeerd om een koeppoging te wagen? Dacht hij van, nou mijn vader is nu oud en wat gebrekkig aan het worden, ik kan het veel beter doen? Weten we niet. En de verdachtmaking van Helena richting Fausta kun je misschien ook wel voelen als, Fausta is toch de sister of the other woman, namelijk Theodora, de zusjes. En Helena heeft natuurlijk zich nooit veilig gevoeld bij Fausta, laat staan bij Theodora. Die hing er toch een beetje bij. Nou, die affaire wordt nog steeds elk jaar nagespeeld bij reenactments in Istrië. We weten het niet, maar het was wel een drama. En leidde ertoe dat Constantijn dus Rome verliet en Helena zich totaal afkeerde van het verdere hofbestaan en een reis naar het Heilige Land ging maken om daar de heilige plekken uit de Bijbel op te zoeken. En dat waren plekken als de plek waar Christus geboren is, de plek waar het kruis heeft gestaan, Golgotha. Alle plekken die in de Bijbel beschreven werden, daar moesten kerken verrijzen. En dat heeft zij gedaan in een periode van 4 jaar. In Bethlehem wordt de geboortekerk door haar getraceerd. De plek van de geboorte wordt getraceerd en daar wordt een nieuwe basiliek gebouwd. In Jeruzalem wordt Golgotha teruggevonden en daar wordt de kerk van het Heilige Graf wordt daar gebouwd. Die ziet er tegenwoordig heel anders uit dan de basiliek die toen is gebouwd. En al die
Ze vindt ook resten van het Heilig Kruis natuurlijk. Dat hoort er ook bij dat je de relieken ook aantreft en meeneemt en verspreidt over belangrijke kerken in Rome. En die vondsten van Helena, die hebben geleid tot haar heiligverklaring. En heilige Helena van de True Cross, die staat nog steeds zo te boek. Ze is begraven in Rome. Ze is nog heel eventjes terug geweest, maar overlijdt dan snel. En begraven in dit mausoleum, waar alleen nog wat ruïnes van over zijn. Wonderlijk genoeg in deze sarcofaag, die nog niet echt geschikt lijkt voor een keizerin aan het hof. Dit is waarschijnlijk toch de sarcofaag geweest die bestemd zou zijn voor Constantijn zelf, met al die strijdscènes erop. Maar bij gebrek aan regie misschien, Constantijn was er zelf niet bij, is Helena in deze sarcofaag bijgezet in het mausoleum wat we net hebben gezien. Constantijn zelf die vertrekt dus min of meer met de noorderzon naar het oosten en richt zich helemaal op de stad Constantinopel, die hij gaat inrichten als een tweede Rome, los van al de ellende die hij daar heeft moeten meemaken. Een gigantisch paleis, gigantisch project, dat helemaal geënt is op de grote architectuur van Rome. Dit is het keizerlijk paleis, met een aparte loge die direct uitkijkt op de renbaan. En als u Rome kent, dan heeft u ook op de Palatijn de keizerlijke paleizen, die ook direct hier een uitzicht hadden op de Circus Maximus, tussen de Palatijn en de Aventijn. Het wordt een tweede Rome, maar dan een beter Rome. In zijn ogen. Hij gaat door met veroveringsplannen en plannen om ook het rijk uit te breiden naar het oosten. En daarvoor wil hij graag de Perzen onderwerpen, die we in die periode kennen onder de naam Sassaniden. Hij wil op weg naar het oosten zich ook laten dopen. Hij was nog niet gedoopt. En die doop zou plaats moeten hebben in de Jordaan, de beroemde rivier waar Christus ook gedoopt is door Johannes de Doper. Maar onderweg in Nicomedia, de hoofdstad, wordt hij ziek en sterft hij. En hij wordt op zijn sterfbed alsnog gedoopt. En bijgezet wordt hij niet in Rome, maar in de kerk van de Heilige Apostelen in Constantinopel. En dan is het gedaan met het leven van Constantijn. Er begint dan een nieuwe dynastie, de opvolgers. Hij heeft 3 zonen. En daar hebben we nu geen tijd voor om dat allemaal uit de doeken te doen, maar dat leidt ook tot weer een enorme onrust en onderlinge verdachtmakingen en dood en verderf. Het zat niet mee met die aurea aetas die Constantijn zo graag had gewild. Ja, we hebben nog even tijd voor een toetje. Heeft u zin in een toetje? Ja? Dan gaan we nog even 2 puntjes nog behandelen. En daarvoor keren we nog even terug naar de camée van Constantijn. Want bij nadere beschouwing zitten we met die camée, als die moet worden toegeschreven aan de strijd tegen Maxentius in 312, zitten we toch met een probleem wat betreft de haardracht van beide vrouwen. Zien we hier niet een lauwerkrans? En zien we hier niet een krans in het haar? En heb ik u zo net niet gezegd dat die krans pas in 324 mocht, wanneer ze Augusta werden? Dan zitten we hier met een dateringsprobleem, want de camée zou uit 312 zijn. En die lauwerkrans kan pas in 324 worden toegestaan in de officiële iconografie van de keizers en keizerinnen. En u ziet ook dat ze hier duidelijk een lauwerkrans draagt. Maar als u goed kijkt naar die krans, dan is die toch op een hele andere manier vormgegeven, met hele rechte lijnen hier, wat kervingen hier, dan die mooie, opengewerkte lauwerkrans van Constantijn zelf. En ook de haardracht hier op dat achterhoofd, ja, daar word je niet echt blij van als kunstbeschouwer. Dat is toch heel erg knullig uitgevoerd.
Vergelijkt u eens dat met die haardracht van die kentauren, of met de andere personen, dat zijn toch mooie uitgewerkte krullenbossen, terwijl zij het moet doen met een paar streepjes in dat achterhoofd. Kan het niet zo zijn dat de portretten van Helena en Fausta in 324, toen zij Augusta mochten heten en ook zo mochten worden afgebeeld, dat deze kamee is bijgewerkt. Dat er dus een kameesnijder in de weer is geweest om er een, tweede rangs krans in te hakken, waarbij ook een gedeelte van het achterhoofd dus min of meer schade heeft opgelopen, waardoor dat hoofdje toch een wat onregelmatige indruk maakt. En wat betreft Fausta, dan kunnen we hier niet eens zien of het een diadeem of een lauwerkrans is. Dat is heel ruw uitgewerkt. En mijn theorie is dat deze keizerin is afgebeeld naar analogie van haar grote voorgangster Livia, de vrouw van Augustus. We hebben hier een kamee van Livia, daar heeft ze precies dezelfde mantel om. En ze is hier afgebeeld met de corona spicea. En dat is een krans die de landbouw verheerlijkt, het landleven verheerlijkt. Alle producten van het land zitten daarin verwerkt. Dat is dus geen diadeem of geen lauwerkrans, maar een corona spicea. En als Fausta ook deze corona spicea heeft gedragen, dan is dit een poging geweest om van die corona een lauwerkrans of een diadeem te maken. Het is een theorie. Voormalig collega in Nijmegen was het daar niet mee eens, Paul Stevenson. En die zei van nee, die hele kamee die dateert uit 324 en die viert niet de overwinning op Maxentius, maar op de overwinning op Licinius. Ja, de Augustae mogen dan de krans dragen. Constantius, een van die drie zoontjes, is op dat moment verheven tot Caesar. Crispus en Constantinus, die waren dat al. En de kamee die eert dus Constantius, met Helena en Fausta erbij. En de overwinning is die over Licinius. Maar dan zijn er toch meer bezwaren dan dat je ermee kunt instemmen. Want er is nooit een kleine Caesar geweest die eretitel Caesar kreeg en die werd geëerd met zo'n enorme keizerlijke kamee. Dat is nogal een cadeau. En bovendien, als hij wordt geëerd, waar is zijn eigen keizerlijke diadeem dan? Dat zou je dan moeten zien. Die Caesares die werden altijd geëerd met een muntslag. Nieuwe muntjes die werden uitgeslagen en dan kon je daar dat kransje op zien. Hoe zouden Crispus en Constantinus dat vinden, dat hun kleine babybroertje daar plotseling zo'n kamee krijgt aangeboden? Zet dat geen kwaad bloed? Hoe zit het met die rare kapsels? Stevenson zei, ja, dat is een mistake by the original artist, or the nature of the stone. Ja, je kunt natuurlijk, daarmee kun je alles verklaren. En dan is er nog een wat ingewikkelder argument dat ook Constantijn andere haardrachten gaat dragen. Daar ga ik verder ook niet op in. Maar zo ziet u, archeologie, je bent nooit uitgepraat. Nou, de kamee speelt een laatste rol in een ondeugend gedicht van een consul uit 331 na Christus. Die heeft namelijk op de slaapkamer van Constantijn in Rome, toen hij nog in Rome was, een tweeregelig gedichtje geschreven. Heeft dat aan de slaapkamerdeur gehangen en is toen weer gauw weggelopen. En dat gedichtje dat is overgeleverd op een wonderbaarlijke manier in een andere bron. En dat luidt: Saturni aurea saecla quis requirat, sunt haec gemea, sed Neroniana. En de vertaling luidt van wie heeft er nog in godsnaam behoefte aan die gouden eeuw? Die gouden eeuw die bestaat alleen maar op een kamee. En die kamee doet heel erg sterk denken aan Nero. Nou, dit zijn de portretten van die Nero-kameeën. En inderdaad, de overeenkomsten zijn heel groot. Nero was ook iemand die zijn eigen familie gedood heeft zijn eigen moeder vermoord. Dit is een hele duidelijke aanklacht richting Constantijn, die met goede bedoelingen die Aurea Aetas wil propageren, maar intussen zijn eigen familie dood. Twee woorden nog als slot van de toetje over de geschiedenis van de kamee. Hij duikt voor het eerst in de geschiedenis op
Niet in Rome, niet in Constantinopel, maar in Antwerpen, in bezit van Peter Paul Rubens. Hij is geëtst door Paulus Pontius, een ets in het Rijksmuseum in Amsterdam. Rubens heeft hem in bezit en voorziet hem ook met een rand gemaakt van verguld goud, verguld zilver met edelstenen eromheen. Het is een barokke sierlijst. De Camee reist naar het Verre Oosten om verkocht te worden aan de grote mogul van India, maar helaas aan boord van de Batavia, het schip dat in 1629 te pletter slaat voor de kust van Australië, met daaropvolgende muiterij. Ook dit overleeft de Camee. Hij wordt niet verkocht aan de groot mogul. We hebben wel een afbeelding van hem hier. Maar gaat terug naar Nederland, komt in koninklijk bezit. En vanuit koninklijk bezit raakt hij over in de verzamelingen van de Nederlanden. Is nu ons aller bezit en is dus voor iedereen ook te zien in het museum in Leiden. En daarmee hebben we ook het toetje gehad, het dessert. En de vraag aan u is, was hij nou revolutionair of niet? Ik dank u wel voor uw aandacht. En dan is er gelegenheid tot vragen stellen. Natuurlijk, mevrouw. De vraag is, hoe groot is de Camee? De Camee is ongeveer 23 bij 29 centimeter. Dus bijna 30 centimeter zo en dan 23 zo. Dus dat is voor een Camee uitzonderlijk groot, want je moet dus ook een edelsteen vinden die in die maat voorhanden is. En die werden vaak gevonden ergens in India of Sri Lanka. Hè, dus daar moet je dan gaan zoeken. Dus ook al in die tijd waren er banden, handelsbanden met het oosten, om zo'n Camee te vinden. Dus ook het vinden van zo'n Camee is dan een heel karwei. En dan het bewerken van zo'n steen, dat is ook dat doe je alleen voor de keizer. Ja. Ja, mevrouw? U had dezelfde vraag? Ja. De vraag is er een kans dat Italië de Camee gaat terugeisen? Die kans is niet heel. Omdat de Camee al in de begin 17e eeuw in het bezit is van Peter Paul Rubens. Hoe hij daar gekomen is, weten we niet. Maar er is geen enkele aanwijzing dat een illegale opgraving in Italië heeft plaatsgevonden, die vervolgens leidt naar Rubens. De grote Cameeën die we kennen, ik heb u er 2 laten zien, er zijn dus 3 in totaal in de hele wereld. Die andere 2 die zijn via Constantinopel in West-Europa terechtgekomen. Want u moet zich voorstellen dat er een Cameeëngalerij was in het keizerlijk paleis op de Palatijn. Toen Rome dreigde te vallen, zijn al die keizerlijke schatten, wat transportabel was althans, zijn verscheept naar Constantinopel. Daar in het paleis terechtgekomen. En toen de kruistochten eenmaal plaatsvonden en de kruisvaarders Constantinopel plunderden, hebben ze veel van die keizerlijke kunst meegenomen richting hun thuislanden. Dus vandaar hebben we er 1 in Habsburgs bezit in Wenen, 1 in Frans bezit in Parijs. En dan waarschijnlijk is onze Camee dus ook toen meegegaan, maar hoe die dan bij Rubens terecht is gekomen, daar moeten we nog een verdere studie naar doen. Maar Italië komt eigenlijk in het verhaal niet zo voor. Ja. Heer Walmer werd mij verteld dat de heilige trap door Helena werd overgebracht van het paleis van Pilatus naar Rome. Is dat een waar verhaal? Oei, daar heb ik even geen antwoord op. Misschien dat iemand anders daar verhaal over... Nee, dat zou ik u niet durven zeggen. Het zou heel goed kunnen dat ze dat gedaan heeft, want ze heeft weer meerdere relieken ook echt overgebracht naar Rome. Onder meer delen van de lans die Christus doorboord zou hebben en het Heilige Kruis dus. Maar of die trap inderdaad ook daarbij hoorde, dat durf ik u niet zo te zeggen. Oké, ja, dan neem ik dat zo van u aan. Ja. Het gaat er ook niet om of het waar is, maar of het geloofd wordt. Hè, het is een kwestie van geloven. Nou, ik wil eigenlijk vragen, want u stelt van ze heeft dus delen van het spies, waarin Christus wordt het, delen van het kruis, maar is dat dan ook vastgesteld? Kijk, toen was het 300 jaar later, en dan is dat nog wel redelijk in het
Ja, de vraag is, de delen van de spies en van het Heilig Kruis, is het duidelijk, zijn dat echte delen van die objecten geweest? Dat kan alleen door zeer technisch onderzoek dat op dit moment niet plaatsvindt. Want het geloof is belangrijker dan, laten we zeggen, de werkelijkheid. En kijk, het is wat u zegt, dat was 300 jaar na de gebeurtenissen in het Heilige Land. En het kan inderdaad zijn dat er overlevering was van daar was Golgotha, daar was de plek van de geboortegrot. Dat kan allemaal. En dat er bij opgravingen, er zijn natuurlijk hele stukken opgegraven om Golgotha ook weer bloot te leggen. Want er lag een hele Romeinse tempel daar overheen. En het kan best zijn dat ze stukjes hout hebben gevonden bij die opgravingen. En dat ze dan maar toeschrijven aan het Heilig Kruis. Waarom niet? Ja. Ja. Is er ondertussen ook wat een verschuiving in het consensus over waarom Constantijn nu zoveel aandacht heeft gegeven aan het christendom? Want ik kan me niet voorstellen dat het alleen maar vanuit religieuze overweging is geweest. Ik kan me zo voorstellen dat er ook heel veel politieke elementen aan vastzitten. Maar is daar ondertussen ook alweer wat nieuwe literatuur over? Ja, dat is een hele interessante vraag. Hoe kijkt men tegenwoordig aan tegen het waarheidsgehalte van Constantijns enthousiasme voor dat vroege christendom? Ja. Ik denk, er zijn eigenlijk twee stromingen. En lees je boeken van christelijke auteurs of het christelijke hoek, dan is Constantijn zo'n beetje een heilige die alles heeft. Vooraanstaande historici nu, het is tegenwoordig toch zo, ja, wanneer je de feiten op een rij zet, dan is het toch echt een realpolitiker geweest. Die alles deed om de overwinning te behalen. Maar hij zag ook wel in dat vroege christendom elementen die hem heel goed te pas kwamen om zijn rijk, laten we zeggen, stabieler te maken. Om vooral die moraliteit ook te verhogen. Het was natuurlijk, de laat-antieke samenleving was erg versplinterd. En er was een enorme hoeveelheid aan verschillende goden. Moraliteit was ver te zoeken. En dat het christendom zou een stevige fundering kunnen geven voor een samenleving. Hè? Forward Christian soldiers, hè? Dat idee is het. Wij gaan onder dit teken de strijd in. Maar de christenen hadden toch buiten nog geen machtsfactor? Het was nog geen machtsfactor, maar hij maakte wel gebruik van het symbool. En daarmee werd het christendom ook echt een machtsfactor. En hij gaf het ook een status, waardoor de kerk ook zich kon organiseren met een paus en met kardinalen. En met, het werd een echte kerk. Dat zeker, ja, dat heeft u goed gezegd. Ja. Er was gelijktijdig ook een stroming uit Iran, van Perzië, van de Mithras-religie. Ja. En het scheelde maar een haartje of het was de Mithras-religie geworden. Ja. Nee, er waren verschillende stromingen die al. De vraag is, hoe zit het met de Mithras-cultus en dat vroege christendom? Het vroege christendom had natuurlijk heel veel concurrenten in die periode. En zodra zij de macht hebben overgenomen, incorporeren ze als het ware allerlei elementen van bijvoorbeeld ook Mithras in hun tijdsrekening bijvoorbeeld. Zonnewende, die ook bij Mithras werd gevierd, dat werd overgebracht naar het kerstfeest. En allerlei andere elementen werden ook op die manier geduid. Dus het werd als het ware geïncorporeerd in de nieuwe orde. Maar als Constantijn Mithras had gekozen als in dit teken zullen wij overwinnen, dan was het natuurlijk een heel ander verhaal geworden. Wat dat betreft is hij wel revolutionair. U was eerst. Ja, u had toch, ja? Ja. Ik heb ergens gelezen dat Constantijn voor het christelijk symbool koos, omdat in die tijd bekend was dat de waarzegers in Rome hun werk niet konden uitvoeren als de christenen stonden toe te kijken. Zo heb ik dat gelezen. Het christelijk symbool, omdat waarzeggers hun werk niet konden uitvoeren als christenen stonden toe te kijken. Ja, dat is mij onbekend hoor, dit verhaal, maar ik vind het wel een heel mooi verhaal. Ja, ik kan het me zo voorstellen. Je wordt wel een beetje zenuwachtig als waarzegger, hè, als je. Ja. Van die incorporatie van de Mithras-symbolen, dat zie je ook heel duidelijk in de drie magiërs die Jezus gaan aanbidden vlak na zijn geboorte. Die magiërs zijn eigenlijk de titels van de Mithras-priester. Ja.
de magiërs als Mitraspriesters die ook worden gewerkt in het verhaal van de geboorte. In dat verhaal laten zien dat dus ook de Mitras ondergeschikt was aan de nieuwe Jezus. En dan gaat het snel. Ja, ja, dank u. Ja, maar over dat meer dat politiek aspect, want volgens mij kwam dat ook een klein beetje in de over voor dat het christendom misschien toch wel een enigszins nog manipuleerbaar element zou zijn, waarmee hij wat meer de conservatieve krachten misschien wat compareren. Het christendom als een manipuleerbaar element. Redelijk kneedbaar zou kunnen zijn Ja. om voor zijn eigen politiek. Ja, zeker. Hij zat er ook bovenop. Hè, bij elk concilie over allerlei ingewikkelde religieuze kwesties. Daar was hij bij. En het kon nog alle richtingen op. Hè. Dus de Arianen, onder Arius, die verloren het. En zo waren er wel meer allerlei geloofskwesties waar Constantijn ook duidelijk aanwezig was. En ook hier en daar wel zijn zin heeft doorgezet. Zeker. Eigenlijk niet zo revolutionair als je het gaat vergelijken met andere, de wat eerdere religieuze aspecten die ook belangrijk waren. Ja, de keizer is ook als hoge priester natuurlijk ook. Ja, zeker. Keizer als hoge priester. Wanneer je kijkt naar het vroege christendom en trouwens ook nog naar de katholieke kerk van vandaag, dan zijn er een heleboel elementen die lijken op het hoge priesterschap in het oude Rome. Als je die paus ook bekijkt. Hè? Ook de elementen bij een uitvaart of bij een wijding. Hè? Dat zijn allemaal elementen die direct in het oude Rome zouden kunnen passen. De keizer heeft de macht, de wereldlijke macht, maar die geestelijke macht die wordt uitgeoefend door de clerus. En wanneer die twee een goede verhouding hebben, dan is er stabiliteit in het Rijk. Maar OV als het misgaat, en dat ging natuurlijk heel vaak mis in de geschiedenis van de kerk. Waarbij keizer en paus tegenover elkaar kwamen te staan. Maar het is een hele interessante periode, want heel veel zaken die nog eeuwen en eeuwen daarna doorspelen, die vinden eigenlijk een oorsprong al in die verhouding tussen Constantijn en dat vroege christendom. Dat vind ik wel fascinerend, ja. Christendom heeft ook een baat gehad en het was ook een promotie voor de christendom. Niet alleen Constantijn heeft het christendom gebruikt, maar christendom heeft ook Constantijn gebruikt. Ja, het was een win-win situatie. Ja, helemaal goed. Ja, dank u. Ja? Dan nogmaals dank voor uw aandacht en het was een plezier om hier te zijn. Dank u wel. Meneer Haldersman, dan wou ik nog graag bedanken voor deze lezing. En graag een Italiaanse wijn aanbieden. Italiaanse wijn, nou, Ja, dat waardeer ik zeer. alsjeblieft. Ja. Dank u wel. Ja, graag gedaan hoor.